Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan het Duits Militair Kerkhof in IJsselstein. Met meer dan 31.000 doden is het de grootste en enige Duitse militaire begraafplaats in Nederland. Er liggen hier vooral Duitse militairen die zijn gesneuveld in de Tweede Wereldoorlog in Nederland. Sinds de opening van de begraafplaats wordt hier jaarlijks een officiële dodenherdenking gehouden, de Volkstrauertag. Maar eerst gaan we kijken naar een Duitse militaire begrafenis in Maastricht. Op woensdag 24 april 1940, kort voor de Duitse bezetting van Nederland, vindt in Maastricht een bijzondere begrafenis plaats. Ondanks oorlogsdrang van Duitsland wordt de in Nederland verongelukte Duitse piloot luitenant Fritz Stern met militair eerbetoon door Nederlandse en Duitse soldaten begraven in Maastricht. Van beide landen is veel militaire belangstelling voor de begrafenis. Er is dan al sprake van enige vijandigheid. De overige 4 bemanningsleden van de crash waren slechts licht gewond. Ze worden voor de begrafenis dan ook als helden begroet door hoge Nederlandse en Duitse officieren. Luitenant Stern maakte deel uit van de bemanning van een Duitse Heinkel-bommenwerper. Het toestel, de HE-111, wordt tijdens een verkenningsvlucht boven Frans en Belgisch grondgebied achtervolgd en beschoten. Op zaterdag 20 april maakte het toestel een noodlanding in het buurtschap Kazen bij Meersen in Zuid-Limburg. Luitenant Stern overleefde deze crash niet. De begrafenisstoet wordt begeleid door Nederlandse soldaten en gaat via de Franciscus Romanusweg door de stad naar de algemene begraafplaats van Maastricht aan de Tongerseweg.
de Nederlandse Erewacht. Als eerbetoon aan luitenant Stern worden door Nederlandse soldaten saluutschoten gelost. De 4 overlevenden van de crash, luitenant Paul Leeman en de onderofficieren August Woods, Hans Kopits en Kurt Koschorek, nemen afscheid van hun omgekomen kameraad. Als eerbetoon legt de Nederlandse militaire delegatie eveneens bloemen. De familie van luitenant Stern legt niet alleen bloemen, maar neemt ook afscheid met de bekende Hitlergroet. Kort na de Duitse inval in Nederland op 5 mei 1940 wordt luitenant Stern alsnog herbegraven op het Duitse Erefriedhof bij Maastricht. In 1948 krijgt hij zijn laatste rustplaats op de in 1946 aangelegde Duitse militaire begraafplaats in IJsselstein. Sinds de openstelling van de begraafplaats in 1952 vindt er jaarlijks in november de Volkstrauertag plaats. Tijdens deze officiële herdenking worden alle soldaten en burgers van alle nationaliteiten die in de oorlog hun leven verloren herdacht. Zo ook in november 1984, onder aanvoering van een erecompagnie van de Duitse militaire kazerne uit Büdel, bijgestaan door veel persoonlijkheden en nabestaanden, vindt wederom een indrukwekkende herdenking plaats. Jeder einzelne Tote der zerbombten und verbrannten Städte, jeder einzelne Tote der Unruhen, Aufstände und Diktaturen lehrt uns das Wissen um die Dinge, die festgehalten werden müssen, weil sie hineingewoben sind in die großen, unaufgebbaren Bezüge der Welt und der ganzen Wirklichkeit. Suchen Gott und
die hier ihre letzte Ruhe gefunden haben. Wir gedenken ihrer gemeinsam mit ihren Angehörigen, ihren Kindern und ihren Enkeln. Wir wollen ihr Andenken ehren, die Würde dieser letzten Ruhestätte wahren, in Ehrfurcht vor dem höchsten Opfer, das Sie vor 40 Jahren Ihrem Vaterland gebracht haben. Ich möchte auf dem deutschen Soldatenfriedhof auch der Soldaten der vielen Länder und des Gastlandes gedenken, die hier vor 40 Jahren im Befreiungskampf gegen die Besetzung gefallen sind. Van de Wereldfederatie Oud-Strijders, World Veterans Federation, is het mij, na ampele overweging overigens, een voorrecht hier op de volkstrouwe taak, op dit Duitse soldatenkerkhof, eer te bewijzen aan die Duitse soldaten die in Nederland gesneuveld zijn en hier op dit kerkhof begraven zijn. Bij deze ampele overwegingen heb ik me laten leiden door het credo van de Wereldfederatie van Oud-Strijders. Dat zegt, niemand is kan beter over vrede spreken dan zij die daadwerkelijk in de oorlog gevochten hebben. En nog een tweede punt. Dat is een uitspraak, de lijstspreuk kan ik wel zeggen, van de president van de World Veterans Federation, onze heer Van Landschot, die steeds zegt, men moet vriendschap sluiten en vrede maken met zijn vroegere tegenstanders. Vater unser, die im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Onder de klanken van Ich hatte einen Kameraden worden door diverse afgevaardigde kransen gelegd. Namens de gemeente Venray legt burgemeester De Vijs een krans.
Burgemeester Baudry van Budel legt eveneens een krans. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.